Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de politie actiever wordt op straat. Vanaf gisteren is het operationele plan Satis Est ingesteld. En dat is Latijn en dat betekent het is genoeg. Tabasta. Het plan omvat preventieve surveillance in kwetsbare en probleemgebieden. En daarnaast worden gerichte controles uitgevoerd op het gebied van verkeer, illegaal wapenbezit, drugs en andere criminele activiteiten. De politie laat weten dat in het eerste helft van dit jaar verschillende vormen van criminaliteit zijn afgenomen. Maar op het gebied van autodiefstal, inbraken in voertuigen, woningen en bedrijfsinbraken is er juist sprake van een trend en worden er meer zaken bij de politie gemeld. Daarom deze nieuwe manier om dat tegen te gaan. Er zijn natuurlijk ook in de afgelopen periode verschillende brandstichtingen geweest bij auto's. Dus de politie wil die zaak aanpakken om op die manier de orde, rust en veiligheid op het eiland te herstellen. De politie zal dus meer actief zijn op straat, zowel overdag als 's nachts. Inval in huis Santa Catarina. Het lijkt meteen een onderdeel van de nieuwe Tabasta-project van de politie. Maar vanochtend vroeg is er een compleet team, bestaande uit een rechtercommissaris, een officier van justitie, een griffier, een arrestatieteam, naar een woning aan de Cayadores in Santa Catarina gegaan. Het gaat waarschijnlijk om een grote en belangrijke zaak, want er waren heel veel mensen aanwezig. Rond 4 uur 's ochtends gingen ze het huis binnen en er is 1 man aangehouden. Die heeft een gebroken voet, die liep met krukken, maar werd wel overgebracht naar het politiebureau. De aanwezigheid van het team van de DGC, dat is de afdeling die zich bezighoudt met georganiseerde criminaliteit, kan erop wijzen dat de zaak verband houdt met drugscriminaliteit, maar tot nu toe is er nog geen duidelijkheid over de zaak gegeven. Wel duurde de inval best lang, urenlang was men bezig met onderzoek in het huis. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten meldt een recordwinst in 2025. De Centrale Bank heeft haar jaarverslag van vorig jaar gepubliceerd en blikt daarmee terug op een gedenkwaardig jaar. Dat werd gekenmerkt door een recordwinst van bijna 76 miljoen Caribische gulden en de historische introductie van de Caribische gulden op 31 maart. De winst over 2025 steeg met meer dan 20 miljoen ten opzichte van 2024. En dat is vooral toe te schrijven aan het actieve beleggingsbeheer van de bank. De bank kijkt dus terug met trots op het afgelopen jaar en zegt dat er aanzienlijke vooruitgang is geboekt op het gebied van monetair beleid, financieel toezicht, de modernisering van het betalingsverkeer, financiële stabiliteit en organisatorische ontwikkeling. Trona komt op voor zijn integriteit. Alfonso Trona vindt dat zijn integriteit niet in twijfel kan worden getrokken. En zolang er geen duidelijkheid is over zijn zaak, is hij officieel de ontvanger van Curaçao. Alfonso Trona was gisteren bij de rechtbank. Hij verliet daarna het gebouw van de gemeenschappelijke hof van justitie en stond de pers te woord. Hij zegt dat hij al sinds vorig jaar thuis zit. Hij zat eerst met vrijwillig verlof en daarna in verband met onderzoek. Maar hij zegt, er worden spelletjes gespeeld, ik word aangevallen, maar mijn integriteit staat boven alles. Hij is er niet mee eens dat hij onterecht beschuldigd wordt. Hij noemt onder meer een campagne van de voormalige minister van Financiën, Javier Silvania, die hem zou hebben proberen zwart te maken. En ook plaatst hij vraagtekens bij het werk van de Nederlandse journalist Dick Draaier, die informatie uit SOAB-rapporten met namen van personen zou hebben gepubliceerd. En daarin zou ook de echtgenote van Trona zijn betrokken. Hij vindt dat hij onheus is behandeld en wil voor zijn integriteit vechten. Wordt vervolgd. Ombudsman laat van zich horen. De ombudsman van Curaçao, Kerslie Concepcion, heeft van zich laten horen omdat hij weinig positieve woorden heeft over de manier waarop de overheid omgaat met haar werknemers. In een recent opgesteld rapport concludeert de ombudsman dat de overheid vaak nalatig is bij het uitvoeren van rechterlijke uitspraken nadat ambtenaren een rechtspraak hebben gewonnen.
Dat noemde hij onder meer een mentale druk op de ambtenaren. En volgens hem moet de overheid daar beter mee omgaan. Uit onderzoek blijkt dat de ministeries van Justitie, BPD en Gezondheid, Milieu en Natuur de overheidsinstanties zijn die het vaakst verantwoordelijk worden gehouden voor het niet tijdig uitvoeren van rechterlijke uitspraken in zaken van ambtenaren. En dan gaat het onder meer om betaling van compensatie, promoties en salaris. Veel schade bij ongeluk Jan W. Dat gebeurde gisterochtend. Er was een verkeersongeval ter hoogte van de kerk van Jan W. Toen de politie aankwam zagen ze een Kia Rio die tegen de muur van de kerk was gebotst. Volgens de informatie die de politie ter plaatse heeft verzameld raakte de Kia Rio in een slip bij het nemen van de bocht terwijl het voertuig over de rotonde van Jan W. reed. De auto botste vervolgens tegen een Ford die stond te wachten om de rotonde op te rijden. Na de botsing reed de Kia nog een klein stukje door en kwam daarna tegen de muur van de parochie van Jan W. tot stilstand. Er was aanzienlijke materiële schade. De bestuurder kwam ongedeerd uit het ongeval, maar was wel geschrokken. En de forensis heeft de zaak natuurlijk allemaal geregistreerd. Flow geeft update over storing. Dat gebeurde gisteren en het gaat om de storing van vrijdag 31 juli. Toen ontstond er een storing als gevolg van een boom op het terrein van een andere partij. Door het contact van de boom en de bovengrondse kabels brak er brand uit. De elektriciteitskabel vatte als eerste vlam. Als gevolg daarvan raakten ook de kabels van Flow in brand. Daarna is er hard gewerkt door het technische team. En volgens Flow is er alles aan gedaan om te zorgen dat de klanten van Flow gewoon weer hun toelevering krijgen natuurlijk die Flow moet doen. En daarmee kunnen ze natuurlijk op internet. En volgens de Flow ging het om een zeldzaam incident, maar het onderstreept het belang van voortdurende investeringen in een goed telecommunicatienetwerk. Ze zijn blij dat ze onlangs zijn overgestapt op een nieuw core-platform. Meer betrouwbaarheid, maar ja, zaken zoals er nu zijn geweest, daar kunnen ze niet veel aan doen. Wel hebben ze er alles aan gedaan om te zorgen dat de mensen zo min mogelijk overlast krijgen. Aldus Flow. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Het gaat goed met het toerisme op Curaçao en dat zien we ook in verschillende toeristische plekken op Curaçao. We hadden eerder al het bericht dat Bouwaze gaat uitbreiden en nu laat ook Contiki weten dat er nieuwe kamers en suites worden geopend. Het gaat om de Contiki Curaçao en het is de volgende stap voor het Contiki Beach Resort. Het gaat om 22 nieuwe kamers en het is een ruim opgezet luxe gebeuren. U ziet het op de foto's en er is ook een nieuwe vleugel bij Contiki met een magnesium zwembad. En dat sluit volgens Contiki aan bij de groeiende vraag naar wellness georiënteerde reiservaringen. Het wordt steeds mooier op Curaçao op deze manier en volgens Terrence van der Valk van de Contiki is het magnesium zwembad en de nieuwe suites een investering in de ervaring van onze gasten. Wie wil boeken kan dat nu doen met een verblijf mogelijk vanaf 7 december. En dan gaan we naar het volgende bericht. ARC 24 de Julio die bezoekt Curaçao. Het is het grootste en eerste volledig in Colombia gebouwde marineschip. Het brengt na een bezoek aan Aruba nu een bezoek aan Curaçao. Het is een 93 meter lang patrouilleschip. Het ligt aan de Matthijwerf en het is tot aanstaande donderdag gratis toegankelijk voor het publiek. Het is een bijzondere marineschip uit Colombia, dus voor de mensen die graag een bezoek willen brengen, doe dat snel. Het bezoek onderstreept bovendien de nauwere samenwerking tussen Nederland en Colombia, lees het Koninkrijk der Nederlanden en Colombia, bij het bestrijden van grensoverschrijdende criminaliteit en drugssmokkel in de regio. De VS doneert materiaal voor het project Back to School. Dat werd gisteren gedaan. Het Amerikaanse consulaat-generaal op Curaçao heeft essentiële schoolmaterialen aan gezinnen op het eiland gegeven ter voorbereiding op het nieuwe schooljaar.
Het gaat om spullen met een waarde van $25.000 Amerikaanse dollar. En die werden uitgevoerd door medewerkers van het ministerie van Onderwijs van Curaçao, SIGE en militair verbindingsfunctionaris kapitein Cortland Perkins. En de US Southern Command heeft de donatie gedaan en het gaat onder meer om 700 schooltassen met schoolbenodigdheden. En dat gaat vooral voor de families waarbij de kinderen en de ouders wat hulp kunnen gebruiken. Allemaal voor het nieuwe back-to-school jaar. Dan gaan we naar Aruba, want Mike Eman heeft aangekondigd dat hij eind van het jaar opstapt als premier. Maar de afgelopen periode heeft hij zich laten zien als iemand die heel actief is. Er was natuurlijk afgelopen weekend een grote inzameling van vuilnis op Aruba. En nu heeft hij meegeholpen bij het opknappen van San Nicolaas. Het gaat om het revitaliseringsproject van de Bernhardstraat. En volgens Mike Eman is dat een groot succes van de huidige regering. Die probeert om verschillende wijken op het eiland leefbaarder te maken. Dat doen ze met hulp van vrijwilligers en de stichting Revitalisering Bernhardstraat in dit geval. En Eman zelf hielp ook nog bij met het verven. Vooral die opknappen, wat duidelijk zichtbaar is. Het verven van de huizen is heel belangrijk, omdat het daarmee natuurlijk veel beter uitziet. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, naar Venezuela. Het dodenaantal na de dubbele aardbeving stijgt tot meer dan 6000. Dat is gisteren bekendgemaakt. Het gaat om de aardbeving die Venezuela op 24 juni trof. En volgens de parlementsvoorzitter Jorge Rodriguez is het aantal doden gestegen tot 6125. En tientallen families zijn nog altijd op zoek naar vermiste dierbaren in La Guayara. Dat is de kuststaat naast Caracas en die werd het zwaarst getroffen door de aardbevingen. Met magnitudes van 7,2 en 7,5. Er zijn minstens 190 gebouwen volledig ingestort. En heel veel gebouwen hebben schade gekregen door de zware aardbevingen. Het zijn enorme aantallen. En Venezuela is nog steeds bezig met het verwerken van deze klap. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Exceptionaal. We zijn er morgen weer. En ik hoop u ook. Allerbeste. Tot ziens. Dag.